Trouwstad TV gaat vanaf deze week met enige regelmaat programma's uitzenden die gemaakt zijn door onze collega van de lokale omroepen uit de regio. In deze programma's wordt aandacht besteed aan interessante nieuwsfeiten, documentaires en evenementen uit de regio. We starten deze nieuwe rubriek met een serie over het werk van 5 kunstenaars uit de Krimpenerwaard, gemaakt door RTV Krimpenerwaard. Schilderes Maaike Vermeulen uit Bergambacht bijt het spits af. In de Krimpenerwaard wonen en werken meer dan 150 kunstenaars. Beeldhouwers, portretschilders, landschapsschilders, zilversmeden, fotografen. In deze serie zoeken we ze op en kijken we wat ze doen. We vragen ze het hemd van het lijf. Kunst, Maaike. Ik maak olieverfschilderijen over mijn wereld, over mijn beleving, over mijn ideeën, wat er gebeurt in mijn leven. En dat zet ik om in beelden met olieverf. Met olieverfschilderijen? Ja. Altijd met olieverf? Ja. Dat is het lekkerste wat bestaat. Ja. En hoe werkt het dan precies, Maaike? Zo'n schilderij als dit hier, hè? Wat vertelt dat dan over jouw wereld? Nou, ik kan dit als voorbeeld nemen. Het is een ambacht, olieverf schilderen. Je maakt wel 4 schilderijen over elkaar heen. Ik krijg een beeld en dan ga ik aan het ambacht beginnen met mijn verhaal. Dit is bijvoorbeeld een schilderij over de periode dat toen mijn kleindochter geboren is, leefde mijn oma nog. Dus we zijn een poosje met 5 generaties geweest. Dus dan pak ik dat onderwerp, dat popt dan op in mijn hoofd. En het schilderij heet enzovoort, enzovoort. De een komt uit de ander. En hopen dat dat lang door blijft gaan. En dat schilder je dan in soort matrushka-poppetjes? Ja. Een soort Russische volkskunst? Ja, dat zet ik dan om in een beeld wat ik mooi vind. En bij mij zit er altijd een heel verhaal in. Dat is mijn oma, mijn moeder, dat was een hele symbiotische relatie. Dat ben ik. Ik sta daar een beetje in mijn eentje. Mijn dochter was naar Canada geëmigreerd. En mijn kleindochter was net geboren. Mijn dochter kijkt helemaal de toekomst in. Mijn kleindochter, dat was mijn zielsverwant. Dus die kijkt nog naar mij. Ik ben onthand. Er zit maar 1 hand aan. Dus zo prop ik een heel verhaal in een schilderij. En heel symbolen komen daar dan in terecht. Dat zie je niet als je naar het schilderij kijkt. Maar ik weet dat het erin zit. En mag nu ook verteld worden. En hoe gaat dat dan? Koop je dan matrushka-poppetjes in de winkel en zet je die neer? Matrushka-poppetjes van mijn moeder, die ken ik al vanaf dat ik heel klein was. Die heb je? Die heb ik al. Die zet je dan neer en dan maak je daar een compositie mee of je maakt een foto? Ik moet altijd wel echt voor mijn neus hebben wat ik schilder. Dat is het prettigst. Dus dan maak ik daar een opstelling van die poppetjes en dan ga ik aan het schilderen. Een schilderij heeft wel 4 lagen. Ja. Kun je daar iets meer over vertellen? Ik begin met een onderlaag, een onderschildering. Dat zet je heel schraal op met een hoop terpentine erin. Want die olie die moet ergens naartoe. Naar boven en naar beneden. En dan bouw je het op met steeds vettere verf. En dan wordt die steeds mooier. Ja. Bij de tweede laag begin je al voor zijn eggie, noem ik dat dan. Dan ga je echt aan het schilderen. Heerlijk. Nou zie ik ook heel andere dingen. Nou zie ik hier bijvoorbeeld, wat zijn het, blikjes van de iced tea en de pils. Hoe zit dat dan in jouw wereld? Ja, dan zie ik bij een vriendin zie ik in haar atelier van die oude blikjes liggen. En dat spreekt me dan zo aan, dat oude, lelijke, en dan zitten er toch nog allemaal glimmertjes. En helemaal plat gereden en dat vind ik mooi.
Dus dat ga ik dan schilderen. En dan zoek ik een derde blikje langs de kant van de weg erbij. Nou, die was nog te mooi. Dus daar rijd ik een paar keer met mijn auto overheen. En dan ga ik ze schilderen. Je zou kunnen zeggen, zo'n gebeurtenis als een kleinkind dat geboren wordt, of die vergankelijkheid van die blikjes die toch nog mooi blijven op de weg, dat zijn als het ware jouw inspiratiebronnen. Ja, ja. Ja, schoonheid zit in hele kleine dingen. Als ik een paprika doorsnijd bijvoorbeeld, dan kan ik eerst zo een poosje staan kijken hoe die kleur in dat steeltje helemaal naar boven gaat en die mooie pitjes erin. Ja. En dat diepe rood aan de binnenkant. Dus zo zie ik, soms word ik moe van mezelf, van wat ik allemaal zie. Gaat dat de hele dag door? Nou, gelukkig niet de hele dag, maar wel veel. Zelfs als ik televisie kijk, zie ik, of ik nu naar jou kijk, hoe jouw plooitjes in je mouw zitten. Ja, en zo, dat. Ja. Hoe de schaduw op je gezicht valt. Ja. Ja. Kun je iets vertellen over, je zei al, een schilderij bestaat uit 4 lagen. Ja, kun je iets vertellen over je materiaal en je techniek? Ik ben fijnschilder en ik schilder het liefst wat ik voor mijn neus heb. Ik heb boterhammetjes heel veel geschilderd. Eerst hartig, dan zoet. Dan bak ik echt een ei om te kijken. En iedere keer als ik een gebakken ei schilder, bak ik eerst een ei. Want dan kan ik het nazen. Ik haal een pak vlokken en die strooi ik op een boterham. En dan kan ik vlokken schilderen. Ja, dus. Grappig dat je het einde zo symbolen schildert, maar ook heel erg naar de natuur. Echt, ja. Echt zo al, dat je het voor je neerzet om het echt in al zijn licht en schaduw te schilderen. Ja, klopt. Ja. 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 Hoe is dat zo gekomen, Maaike, dat je zo'n schilder bent geworden? Ja, ik was al kind, alles zag ik. Ik vergat naar huis te gaan tussen de middag omdat ik een mierenhoop zag. Ja. Of ik kon me helemaal verliezen in een spinnenweb met dauwdruppeltjes. En ging je dat toen ook al schilderen? Ik ben altijd wel aan het schilderen en tekenen geweest. En thuis was altijd materiaal voorhanden. Ja. Ja. En hoe ging dat toen verder? Ben je ook naar een kunstacademie gegaan? Of heb je het jezelf geleerd? Ik heb wel examen gedaan op de kunstacademie. Maar toen verhuisden we. En dus dat is er niet van gekomen. Maar ja, bloed kruipt waar het niet gaan kan. Dus ik kwam in Groningen te wonen. En daar heb je de noordelijke realisten. Fijnschilders. En echt een hele mooie groep. En ben ik gaan shoppen, zeg maar, een paar jaar bij een fijnschilder. Eerst bij iemand die het ambacht mij leerde. Toen een paar jaar les gaan nemen bij mensen van de Minerva. En heel veel vrienden om mij heen die me coachten. En mijn mentor, die kwam eerst kijken voordat een schilderij de deur uitging bijvoorbeeld. Theo van Egeraad. En een fijnschilder ben ik een paar jaar geweest. En iemand die portret schilderde. Dus ik ben overal mijn kennis op gaan doen. Dat noemde jij shoppen. Shoppen, ja. Ja. Wat heb je daar geleerd? Kun je daar wat over vertellen? Wat leerde je dan wat belangrijk was? Het ambacht. Het kijken. Het kijken is het allerbelangrijkste. Dat heb ik van Margriet van der Velde geleerd. Wat zie ik? Waar zit het licht? Waar zit het donker? En dat vind ik heel belangrijk in mijn werk, want ik zeg altijd ook tegen mensen die bij mij komen schilderen, licht bestaat bij de gratie van donker. Je kan iets niet licht maken wat al licht is. Je hebt donker nodig om licht zichtbaar te maken. En dat geldt in het leven, denk ik, en ook met schilderen. Ja.